wat een klapper. Oh! Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Joert van de Veenhoop. Mijn naam is Arjen de Boer. En we praten hier heel bij. Hoe die tweede wedstrijd hier bij de Veenhoop. De serieuze nijbeschoging. We krijgt nieuws. Krijgt achter de reg. Mooi Dini Visser op de televisie. Dit is de nijborrel. Joert dus. Het is Ladies Day. Ik ben de enige zonder lipgloss. Dini Visser. En mooi Geertje de Vries. Welkom dames. Geertje, voor de tweede keer. Net in het radioboordje. Begint al een beetje te wennen, want dit is een luxe boord. Ik weet er Jood net zo rauwig om, maar ik eerlijk zeggen, maar die bui op een kap. Nee. Het weer wel lekker dat ik mooi onder dak zie het en droeg en warm en zo. Want het zijn altijd dreige omstandigheden. Ik van verslagjuist. Zeker, maar hoe bevalt de catering hier op deze luxe boord? De catering is prima, Arjen. Oké. Morgen nog een glasje wien? Of, Eigenlijk wel, hè? Ja. Als dit een nijborrel is. Nou ja, dat mis ik wel een beetje. Ik Ik kan aan niet zeuren, maar ja. Precies. Dini, hast du wel eens jij er in de podcast zitten? In de oren naar de SK's met Maaike en Gjalt eens een keer. Dat weer de eerste keer. Oké, maar het had altijd wel die ambitie geweest om in elk geval van die 50ste Ja. eens een keer in een podcast te Ja, zitten. dat bedankt. Dat is dat even gecreëerd heeft van mij. Dat is Ja? net iets van de bucketlist. Ja, Ja, dat wordt toch? haast niet, hè, zo'n listje. Nou ja, en dat was haast 50, toch? Ja, klopt. Wanneer? Tak een beetje. Tak een beetje. Nee, zo'n week. Ik heb nog 1 week in mijn 40's. Dus ja. Ja, vies het dreig? Om 50 Nou, te worden? ik zie zo ongeveer al 2 jaar dat ik haast 50 ben. Dan kan je wat van het idee wennen. Dus ik ben er al op taret. Het is, nee, ik vind het niet erg. Ik ben dankbaar en ik ben gezond. En iedereen om me heen is er. En gezond en wel en blij. En het gaat dus goed. Dus ik vind het niet erg. Hartstikke mooi. Nou, in elk geval welkom in deze enorm succesvolle podcast. De hit, hè? Ja. Ja, het is een absolute hit. Van de morgen kwam ik toevallig Pieter Meter. Dat is een van die favoriete scootjeskippers. Kwam Ja. een keertje in van Akkeren. Wist je wat hij zei? Nee. Oh, wat een klapper. Ja, echt. Nou ja, goed. Het komt natuurlijk ook nog een aantal uitspraken van Geertje in die vorige podcast. Want Geertje zei onder oren, Willem Zwager is mijn absolute topfavoriet. Dat zei de sto. Dat Akkerum- zei ik net. Akkeren is een koershaver en de hele mannen eindigt als laatste. Ja, toch? Nou ja, dat bent toch pittige uitspraken? Ja, duidelijk. Ja. Ja. Is dat niet wat in fine? Nou, het gaat wat hut. Maar goed. Er ben wel... Mag ik ze nog een keer herhalen? Ja, doe maar even. Ja, Willem Zwager is haar absolute favoriet. Nou, net mijn absolute, maar hij doet wel lekker mooi. Oké, Akkeren is een koershaver. Voor wat? Ja, voor de eindtitel. Oh, ja. Nou, oké. Nee. Nee, dus. Nee. En de hele mannen eindigt als laatste. Ja, dat zou eens kennen. Dat zullen we wel eens kennen. Ja. Nou, oké. Nou, ik ga weer een stelling. Nou. Oh, oké. En dan is het eigenlijk de bedoeling dat je hem daar dus antwoord op Wat ja. voor vrienden. Oké. Ja, je moet er wat van vinden. Wil je hem een serieuze stelling of een ondogische stelling? Ondogens. Ondogens? Ja? vanzelf. Doe ik? Ja? Ja, Het is wel een altijd. beetje ondogens. Ja? Het gaat door die broer. Jappie, shit. ja, serieus. Jappie, het gaat door Jappie, hè. Hij kan zo lang maar, want als hij wil, maar Jappie Visser wordt nooit kampioen. Nou, steeds maar Nou, die. ja, nee, dat ken natuurlijk net. Hij werd ooit een keer kampioen. Ja, Dat echt? moet, ja, Ja, want hij had wel de kwaliteiten om een keer kampioen te worden. Jawel, maar ja, dat heeft hij niet nodig. En, Hoe volle hij het? ja, dat hangt van het leerproces af, hè, wat Ja. ze treuren. Dus ja. Maar hij nam in Het is krek als 2018... praatdouwe visser hier, hè? Ja, Haar nooit. Echt weer. Het is gewoon haast wuddelijk. Echt weer. Ja, ik ken hem ik alles koffie. Ik denk dat het wat te krijgen had. Maar ja, nee, het kan heel goed. Het kan heel goed. Skipker in het hut. En die jongens, die kennen het ik echt. Daar heb ik alle vertrouwen in. Maar dat had nog wel even tijd nodig, denk ik. Zak het zei jasje. ja, maar even die nodig, want hij is nou al zo'n hier. Ik bedoel, in 2018 nam hij het helmhout oer van die huid. Ja, en er zit wat corona-jaren tussen. En wist, iedereen vergelijkt het altijd maar hard. Maar ja, als we even weer omgaan, is hij begon toen ziet dat hele skip vol met binnenvaartskippers en mensen die er ook al 100 jaar op een scooter zitten. Nou, die luxe het Jappie net, dus die het wat een oorleerproces, denk ik. Ja, maar die huid is uiteindelijk nog een keer kampioen geweest. Ja, maar dat had ik wel even nog in. Hoe lang dan? Nou ja, 30 jaar of zo. Oh, 30 jaar? Oh, dan heb Jappie nog wel even. Jawel. En wat vies jou eigenlijk van de stelling? Nee, ik denk wel dat Jaapie het in hem heeft om ooit eens kampioen te worden. Dat denk ik met Dini Iers. Maar ik zie dat ik vooral dat leerproces, waar Dini en haar huid en Jaapie zelf het ik hoor hebben, dat just ik wel. Zit echt een opgaande linie. Vorig jaar is hij 5e geworden. Nou, dan zit hij wel echt al bij de top. Ja. Dus ik denk wel dat er hem het in hem het. Ja, vorig jaar had hij volgens mij echt zijn allereerste Dio-winning pakt, toch? Ja, het Ja, pakt eerst de lietse zelfs. foutjes met het Ruud. De vloot zit zat tegen bij elkaar. Elk lietse foutje is gewoon... dat kost die zat wat draaien plakken. Ja, dat met Ruud. En Ja. als de Maar goed, die allereerste Dio-winning, wie dat echt zoiets van een soort van bevestiging van ja, hij kende het dus wel. Ja, nou ja, ik denk voor iedereen voor hemzelf, maar ik kan iedereen om hem heen van ja,
Nou, dat gun je ze dan niet. Je wist hoe het ze erom werken, wat ze er voor tijd en energie in stekken. En dan is het toch echt wel lekker om even die bevestiging te krijgen. Ja. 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 Nou, kijk, wie alles betekent. Ik ben zo benijd naar die orenstelling nou. Ja. Welke Die stem? net omdogen ze Nee, stem. Oh, die net om de... Hier ga ik helemaal net. Oh. Jammer. Nee, ja, eigenlijk net. Nee, dit weer, ik hier eigenlijk maar in. En ik ben er eigenlijk van uitgegaan dat je een kiezer doet van de ondogense stem. Vol, hè? Ja, Ja, dat is zacht wel tuurlijk. spelbaar. Ja, eigenlijk wel. Ja. Hey, want vroeger, Giet, ben je vroeger onder de etenstafel eigenlijk alleen maar hoe scootjes ziel? Om die etenstafel. Nou ja, dat is lastig, hè? Want de meeste sasjen, als er meer dan 12 vissers ergens binnen gaat, het goed zien. Om de etenstafel weet ik het net zozeer, want wij zijn natuurlijk al hier opgegroeid op een skippersinternaat en dat keer dat we samen eten en die winnen net zo heel vaak. Dus dat valt wel wat mooi. Maar ja, het is wel, zet 12 vissers bij elkaar en dan duurt het geen 4 minuten. Nee. Nee. En gaat het dan ook vaak hoe die strijd maar de bij Douwers, want ja, Douwe Grauw, die het nou 8 keer woon, die wil heel graag nog, sterker nog, Ja. die wil 10 keer. En eigenlijk, zei Geertje, ouders, die wil Ja. over 12 keer Ja. de SKS-kampioen Ja. kampioenschap winnen. Ja, en ik denk, zolang hij er nog energie van krijgt, dan denk ik dat hij dat proberen gaat. Maar slag het hem dat ik, denk je hem? Nou, 11 is wel zo het. Maar dat weet ik net. Dat zoek ik wel lullig vinden om het maar even zat te zeggen voor Albert. Want ik ben heel nieuwsgierig hoe die het Aasendwang niet. Want die had ik een heel... Precies zo'n bedoeld, Ja, hè? Ja, ja, net sorry. Albert Visser van een Ja, Lemmer, nee, maar... sorry. Nee, Voor- ja, voor, het ben eh, al je vissers, hè? ja, ja. Het ben al je vissers. En dan heeft Albert en Douwe en ik wist wel, er ben Ja. alle dezelfde namen in. Ja, Dus, ja, we zijn wel wat traditioneel. Ja, Ja, ja. ja. Denk je ook dat het, ja, je dooddenkt van wel, hè? Dat die in elk geval nou, Douwe Visser Grauw, dat die Jochen in elk geval wel helpt. Die jongen Savissa, dat wonder. Maar hij had ik al eens op een feestje zijn van, het is ik haast de tijd voor Albert. Dus hij zit wel hoe zijn opvolging nooit. Wat voor feestje wie dat? Nou, Dat weer de iepening van een bedrijf. oh, het weer een heel gewoon rustig, Een heel gewoon normaal rustig feestje. feestje, Ja. ja. Ja, maar dat is natuurlijk, als er dan een scootje als eerste oer de streek komt, en Joert wie dat dus Douwe Visser van Grauw, dan heeft dus jarenlang in het radioboordje heeft zo zitten, en dan wie het altijd de bedoeling dat Jim dus Ja. zo gauw als mogelijk om boord springen Ja. moest van dat scootje. Ja, tuurlijk. Ja. Ja. Hoe ging dat Ja. altijd? Nou, dat is gewoon, ze komen over de finish en de handen gaan omheen en ze vleenen elkaar om mijn hals. En dan stie ik er al op. Dan vaarde Henk Skippers, de skipper van het radioboordje, die vaarde de nest en dan hipte ik ze op het scootje. En bij mij, Heel soepeltjes. heel soepeltjes. Ja, dat dat- is toch wel eens jongen, toch? Nee, dat wie nooit in beeld. Ja, ik Dat heb wie echt- zo'n. Dat is het zo. Ja, ja. heel En ook is soepeltjes. te beamen Ja, dat die ja, heel ja, ja. soepeltjes. Super, Ja. ja. En voor mij weer het nog makkelijk, want ik hier een mooie apparatuur bij me, gewoon een microfoon en die werkt het. Maar mijn voorganger, Sippe Tegelaar, die zit nog aan een kabel Ja. vast. En dat is wel eens gebeurd. Dan Dat ze zie je- stroffelen. Nee, zij zie het op het scootje. Er hong een kabel naar het radioboordje. En dan kwam een scootje terug varen. Oh, echt? Ja, echt. Kabel, ja. Ja, weg kabel. Oh, En weg microfoon. en weg Sippie? Nee, Sippie, de waardje in haar schroot loslitten. Ja. Dus ze had hem loslitten. Oké. Dus Ja. dat wie net zonder gevaar dus. Nee, dat weer net zonder gevaar. Absoluut net. Dus eigenlijk is het een wonder dat je het nog gewoon zegt. Hier, bij En dat er deze podcast. nooit echt iets heel slims gebeurd is. Nee, Meestal gaat het goed. gelukkig maar. Hey, ik wil het nog eventjes hebben over de valse start van Oudoen Sneuren. Want er wie een valse start. Ja. Dat is je hem net omgegaan, hè? Nee, dat heb En ik zo. nou is het zo, nevens de reglementen, als de jury het volledige oersjoch kwijt is, dan kunnen ze besluiten aan een algehele valse start. Ja. Dat bedoelt de wedstrijdcommissie. De wedstrijdcommissie, ja, wat dat zei weet ik? Ik zei zeker. jury, Ja. ik bedoel de wedstrijdcommissie. Ja. Dat, als zij het oersjoch kwijt binnen, Ja. dan zei zij, oké jongens, elke nier maat weer op. Nou, wie het Oudoen Sneuren, voor de meeste mensen, toch redelijk duidelijk, er wie een treien te betiert. Ja. De hele mannen, Akkerem en Grauw. Ja. Ja, dat wie de treien. Maar toch wie het een algehele valse start. Terugroep. Waarom Ja. het de wedstrijdcommissie van Grauw zijn, wat maakt ze er een algehele valse start van? Ja. Nou. Nou, vertel eens dan. Ja. Vul het te zien, Arjen. Nou ja, ik denk dan van, ja, is dat wel... Ik vreeg het aan de... Ik jette al meesten van Ljouwert, bemanningsleden van Ljouwert, en die zeiden letterlijk, dit riekt naar misdaad. Nou, precies. Nou ja, ja, oké. dat- Ik ben dat gek moet op voorstellen. misdaad, dat Ja. wist. Ja. Daar hoor ik van. Maar ja, het is heel suggestief om te zeggen van, omdat Grauw erbij ziet, hebben ze een algehele Is dat terugroep van suggestief? elkaar. Ja? Ja, want daar was toch hinnen.
Dat Ik is vind wel dat- altijd bij, bij een heel soort skippers en bemanningen is dat een beetje de running gag. Ja. Is maar de grap van, nou ja, het grauw minder staat er, dan gaat hij eruit. Dus Dat, ja. dat is wel een beetje de grap. En ik als ze voorop lezen Ja. en het is nog wel spannend, dan Dan gooien ze nog de even- gouden finish in. Ja. Of is ze wel- litten nog even... Ja, of ze lieten heel lang trossielen Ja, op grauw, ja, zoals ja. Auroene Sneun, Ja. zodat ze grauw... erbij komen. Ja, en dat gebeurde ik. Dus ja, dat is wel een beetje de grap altijd. Ja, maar is het een grap of ja, is het dat echt een weet je stukje... net. Ik zit net in het bootje. De hersen, de stadskip en het contraskip. En als die meesten net meer een goed beeld hebben van de lijn, ja, dan maai ze hem. Dan is het verstandig om de start opnieuw te doen. Ja, maar als heel Friesland schenken op de beelden van Omroep Friesland, dat er treien te betierd wieren en dat het voor de rest een compleet vrije lijn wie. Ja, maar die beelden hebben ze net in dat bootje. Nee. Dus ja. Dus Jim zei ze... En dat is wel echt zo. In het bootje, just het helemaal oors. niks. Want wij hebben natuurlijk die fantastische drone. Wij kennen dat heel mooi zien. Maar als je in dat bootje zit, dan bist het de skoe grote zaal voor die blikveld en dan just het gewoon net meer. Maar Sinds wanneer hebben ze deze nieuwe startboeien eigenlijk? dat weet ik net. Nee. Maar voorheen hadden we Lietse, Roene, Poltjes. Ja. Oh, die ben nee, dat is dit hier. Nou ja, dat weet ik net. Ja, is Ja, het dat zo? is zo. Ja. Deze ben heel grut en die bewegen ik volle meer voor mijn gevoel. Dus we hebben dat nooit won vanwege die bewegelijkheid van die startboeien. Dus misschien had dat ik nog. Ja, in- maar als ik zei van dat de louter bemanningsleden zeiden van dit riekt naar misdaad, dan ben je meteen net meens. Nee? Nee, oké. En Doe wel? Ik zeg niks. Doe wel het. Nou ja, wie zwijgt stemt toe natuurlijk, hè? Wie zeg zwijgt stemt niks. toe. En we moeten denk ik toch nog eventjes hebben over die geweldige inhaalrace van Siberen van der Wisgen. Ja, Toch? mooi hè? Ja, Prachtig. ook knap. Want Ja, vorig jaar, fantastisch. dit is zijn tweede jaar volgens mij als skipper. Vorig jaar weer, hij een prima debuut hier. Ja, Vorig jaar weer ja. Minder starten. Hè, ja. minder staat en er blunde wat in hingje. Ja. En nou, want hij hier natuurlijk bij Grauw, hier hij natuurlijk het startnummer lutsen van Joert als fitjende en dan maar die moorn op zijn eigen thuiswetter als eerste. En dat hij dan nou al die inhaalrace had bij de Veen. Dat belooft wat van Ja. moorn. Ja, misschien moeten we Akram toch weer uit dat riesje Van de- van favorieten. outsiders, ja. En dan moet Jenne Water in. Ja, nou ja, je niet een begrip ik waarom Akram nevens daar een van de favorieten weer. Ja, maar ik vind Pieter Meter leuk. Oh ja, Dat is ook zo. Pieter Meter. Ja. Waar net, Willem Zwaga. Ik vind al die mannen leuk. Ja, dat prijst. Hè? Als je Ja. er zo lang bij bent, dan Ja. zo werkt het dat. Ja, Ja, wil ik dat zo? Ja. Ja. En ik denk, ach pop, denk ik dan. Hè? Ja. Ach ja, Ja. het is toch mooi. Ja, Ja, van waar is Thomas zwak? ja dat is ik. Ik ken ze haast al hier al mijn hele leven. Dus dat Ja, maar is het is heel- net van elke alle fietje. Toch? Nee, Er zitten nou een paar hele jonge jongens bij. Die ben nog geen 50. Nee, maar die ben wel heel... Die heb ik wel grutwitten zoen, is mij toch? Ik bedoel, ja, ik sta vroeger zelfs oppassen op Willem. Dus ik snap dat gevoel bij Willem, snap ik heel goed. Heb ik zelf ik een beetje. En ja, Oh, wie is de oppas van Willem Zwaga? Ja, maar Christine Tjerkstra paste ik vroeger altijd op Rink en Willem. Die is het goedje ziel. Ja, Ja, ja. het is heel... Dat pak je dan toch weer mooi. hè? Ja, dat houdt toch altijd een beetje van die jongens, dat gaat zo. Ja. En ja, Rien is het natuurlijk, het zie je hier ongeveer trouwd geweest, maar mijn nichtje. Dus ja, dat viel ik als familie. Dus ja, is het maar. Ja. Zo is het een heel soort, een zwak voor een heel soort. Wie is wat ik skippers. belangrijk vind? Ik gun iedereen een dijprijs of een kampioenschap, maar wel sportief. Hè? Dat gauw hoe maar steeds buiten de boeikes of overal stuurbord voor langs. Dan denk ik, ja, wist er nou zelf heel blij van. Als je sportief zielst, alsjeblieft, word de eerste. Geniet ervan. Dat vind ik mooi. Zo Ja. is het. Nou ja, laten we het er toch goed hebben, Dini. Want toen is het vaak gelijk, hè? Oeh, ja. Ja, vorig jaar toch? Je Ja, zou vorig pieken- jaar wel. Tot nu toe gaat net zo gebeurd. Nee, want wie die voorspelling, Joert? Nou, dit net. ik Nee. vind grauw op hier. Ik Grauw heb de op- scootjepool invult, want ik Oh. denk ik wil even zien hoe dat gaat. En ik heb grauw op inzetten. Ja. Nou, Ja. nou, wat een Ja, verrassing. super. Ja. Nou. Nou is het ook net ja, wat een verrassing. Ik zou het mooi. Nee, mooi net. Waar wint het mooi? Mooi. Bij Jennewoord. Ja, dat wordt. Jennewoord? Ja? Dini zou Ja, Jennewoord. Jennewoord zou best kennen. Ja? Ja, die had grut kans. Ja, die maakt het zijn outsider status over hier, Ja. denk ik. Zit in een goede Ja. flow, mooi plakje. Ze kennen het. Ja, er nog komt even helemaal nooit- goed. Maar jij nou in één keer dat Siberen van der Wisga een outsider is? Voor mij wel. Oh, dat wie er van tevoren nek al. Nee, dat natuurlijk net. Maar Nee. hij doet hartstikke mooi, toch? Ja, Hij dus- had Joert goed in. nou, en Sneur niet. en Sneur niet. Dus misschien moeten we gewoon even een beetje uw beelden bijstellen. Ja. Jennewoord is een konshouwer. Ja. Ja, sluiten we daarmee op? Ja. Oké, dankjewel dames. Hartstikke fijn dat je hem er wien. De lipgloss kan naast ze weer op. Ja, en volgende keer graag wien, hè? Ja. En de volgende keer, Ja. dat zei ik je hem daar, dan komt er wien op Wieten. tafel.
Wiet? Ja, wiet. En Do? Graag, ja. Wiet? Ja. En Do was droeg, hoop ik toch? Uiteraard. Uiteraard. Vanzelfs. Vanzelfs. Oké, dankjewel dames. Dit weer de tweede opname dus van de podcast Oh Wat een Klapper. Die komt om 11:08 komt er online bij Omroep Friesland, maar ook op alle oren online kanalen onder andere ook op YouTube. Dini, is er nog het feest in? In Veenhoop? Ja? Nee. Nee? Ja, Geertje wel. Ja, Geertje wel. Jongens, ontmoen dan mij aangevield bij hem. Want dan, dag. Oh, Wat een Klapper.